Ik ben Els van Stalborg, ook stadsdichter. En wij doen heel veel projecten voor de stad Utrecht. Onder andere de eenzame uitvaart. We hebben heel veel voor de verpleegkunde gedaan in de coronatijd. En Hanneke, onze andere dichter, zal er nog meer over vertellen. Ik ga eerst een gedicht over Utrecht voorlezen. De stad waadt met haar voeten in de Oude Rijn. En slingert met haar grachten door de tijd. De werven vol herinnering. De kerken pogen kruiselings de hemel te bevaren. Maar zijn al jaren met gesloten ogen in zichzelf gekeerd. Kromgegroeide huizen staren zwijgend in vermoeide straten. Elke voetstap laat een wereld achter. Spreekt een eigen taal. Ik moet met 1000 woorden zoeken naar mijn verhaal. Dat ligt te drogen in de handen van de stad en wacht. Alles wat ik dacht en leefde, ligt verweven in haar schoot. Een grillig grondpatroon waarop ik groter groeide. Hoe maak ik haar klein, zodat ze in het ritme past van wat ik schrijf. En haar betovering zal blijven. En dan een gedicht over de aarde. Vrede. In 40 dagen verdronk de aarde. Gulzige mondjes van water zogen zich vol met het groen en alles verdween in de tijd. De tijd verslond al het doen en het laten van mensen, van dieren. En de leegte kwam toen als een zee, oeverloos. In de ark was geen plaats en het woord was vol. En de klanken doofden uit. En de mensen vochten voor een bestaan in de tijd. En het water stond hen aan de lippen. Oceanen stroomden over het land. En de aarde warmde op. En nergens nog veilig verdwaalde de mens. En maakte het goud heilig. Oorlogen streden om macht. Onzekerheid waste zijn hand in schuld, onschuld. En vrede verdween. Het water bluste het licht en sterren verbleekten en niemand die het zag. Een grauw sluier lag over mensen en dieren en planten verdronken in tijd. En tijd was heerser en telde de uren en strooide met jaren en eindeloosheid. Tot tijd verdronk en het water stikte, de aarde groener en stiller en vrede. Eindelijk vrede en de regenboog alles verlichten.